een worm op de grond. Sorry. Sorry Rob, sorry Rob voor die hygiëne. Ja, Rob, sorry. Waarom zeg jij daar niks van? Hij ligt daar echt hoor. Ik zag hem al, maar ik ben heel gaaf. Ja, ik kan het uitleggen. Ik kan het uitleggen. Dat kan echt niet hoor. Ik kan het uitleggen. Nee, het is, we hadden Marijke Helwegen te gast. En die transformeerde op een gegeven moment in die worm. Dit is Marijke Helwegen die hier ligt. Kijk, dat je er niet op snapt. Dan moet je zo de uitzending van afgelopen donderdag nog maar even kijken. Oh, oké. Maar goed, die ligt hier het weekend al, dus die leeft hier. Okay. Maar je kan hem eten, hè? Oh, of die niet. Je kan hem eten. Hij is gezond, hè? Hij is strijd. Wat? Ja. Dat weet jij. Ja, ik heb de sprinkhaan moeten doen, de kwekerij voor dat vorige week. Zegt, zeg maar Rijk ook, zegt ze veel eiwit in. Ja, ik zeg, dat zit ook in sperma. Ja, ik bedoel... Nee, sterker nog, ze zeggen dat meelworm en sprinkhaan over 10 jaar allemaal eten. Het is waar, het is waar. Wil je het eten? Nee, oh, ja, ik hoef het niet. Nee, dat nee, moet je echt nee. niet doen. Wat is er? Hem dichtbij mij houden. Niet doen. Waarom niet? Nee, dat vind ik niet... Maar je kan hem eten? Nee, nee, dan ga ik toch liever voor die sperma, hoor. Sorry. Oké, okay, afgesproken. Okay. Afgesproken. Ja. Oké, okay, staat om af te sluiten. Rob, heb jij nog wat te vragen aan Sim? Het is duidelijk verhaal, toch? Duidelijk verhaal. Het is geclosed. Ja.